Hey Dennis, het is ongeveer 2 jaar geleden dat wij een video over jouw auto hebben opgenomen. Toen jouw auto. Maar volgens mij is het tijd voor een update, want we rijden niet meer in een Mini. Nee, dat klopt. Misschien wil je even kort vertellen wat jouw functie is bij Carrick en wat er met de Mini is gebeurd. Mijn functie is, plat gezegd, automonteur. Dus ik maak auto's. En dat is het eigenlijk. En de Mini die is er nog steeds. Daar rijdt mijn vrouw inmiddels met veel plezier in rond. Dat is eigenlijk ook de reden dat we hem toen gekocht hebben. Het was haar eerste auto. En, ik vond het leuk om haar iets te geven wat ze nog nooit had gehad. Dus een Mini. Ja. Op zich, ik ben nog steeds diep onder de indruk van die Mini. Want het is gewoon een heel leuk, fijn autootje. Die heeft nog steeds een plekje in mijn hart. Ja, oké. Maar ja, het is natuurlijk, het is niet per se mijn auto. Ja. Ik ben meer van wat grotere auto's. Ik heb het liefst achterwielaandrijving met een dikke motor ervoor. Dat hebben we op dit moment niet. Ik moet zeggen nog niet, want daar wordt aan gewerkt. Oké. Maar we rijden nu in een Opel Omega A uit 1989. Dat is aan alles te zien. De auto is bruin, het interieur is bruin, de bumpers zijn bruin, de spiegels zijn bruin verweerd, die zijn inmiddels grijs. Maar dat is echt, welkom in 1989 zou ik zeggen. Ja. Oude auto's, dat is wat ik leuk vind. Met name ook oude Opels. Het is wel een beetje een minmerk, zoals dat gezegd wordt. Ja. Oké. Wanneer is dat ontstaan? Dat is eigenlijk ontstaan toen ik in de werkplaats begon. Ik kwam terecht bij een klein bedrijfje, de Grijstuning Zutphen BV. Bestaat inmiddels niet meer. Oké. Maar alle monteurs die daar werkten en de vriendengroep daaromheen, die reden allemaal slalom, dus behendigheidswedstrijden. En dat deden ze eigenlijk allemaal met oude Opels. Vooral ook omdat die vrij makkelijk snel te maken waren. Ja, Opels waren goed te tunen met onderdelen van andere Opels. Dan kon je heel makkelijk een grotere motor erin zetten. Ga zo maar door. Ja. Daar is de liefde eigenlijk begonnen. Ja, ik was dus aan het kijken naar een auto voor de Bijopmarktplaats. En er stond er maar één te koop. En dat was deze. Dus uiteindelijk heb ik hem gekocht. Ik wist toen al dat hij slecht was. Ik kon, als ik in de kofferbak door het binnenscherm keek, dan kon ik naar buiten kijken. En dan kon ik mijn achterband zien, zeg maar. Dus hij had wel wat liefde nodig. Als ik dit soort dingen koop, dan ga ik altijd kijken of ik budget voor domme dingen heb. Nou ja, dat had ik op dat moment. Ja, dus ik heb hem gelast. En ik heb tijdens het lastwerk ook nog wat aanpassingen gedaan. Ik wou heel graag Koni sportschokdempers. Helaas waren ze aan de achterkant alleen voor een sedan te koop. Oké. Dus ik heb aan de achterzijde zelf schokdempertorens gelast. Gewoon van afvalmateriaal wat er lag. Een beetje kijken wat er ligt en wat wil ik hebben. En, zo heb ik iets gemaakt. Nou, ik had mijn achterschermranden al gelast met origineel, of tenminste met imitatie, maar wel in de originele vorm plaatwerk. Het is gewoon overzet plaatwerk, dat kun je dan kopen. Uiteindelijk heb ik die achterschermranden er weer uitgeslepen. Want ik wou een bepaald type wiel. Dat wiel was ik eigenlijk alweer vergeten, maar vroeger vond ik dat echt het mooiste wiel wat er bestond. En dat is de ASFA. Dat vind ik eigenlijk nog steeds het mooiste wiel wat er bestaat. Maar in de specificaties voor deze auto, de steekmaat, de breedte, kon ik niks geschikts vinden. Dus ik heb uiteindelijk een set gekocht wat oorspronkelijk door Project Zwo, dus een Duitse tuner, onder een Volkswagen T3 werd geschroefd, dus de transporter. Dat past nooit niet op de standaard, in de standaard Omega. Ik heb ze eerst nog geprobeerd uit te rollen. Een speciaal apparaat, dat zet je op je naaf en dan ga je je schermranden rollen. Maar daarmee red ik het ook niet. Dus uiteindelijk heb ik besloten, de slijptol er weer in. Randen eruit. Zelf randen gemaakt en aan de binnenkant echt heel veel ruimte gecreëerd. En nu passen ze wel. Dus inmiddels is die uiterlijk zo goed als af. Hij is weer bijna helemaal compleet. Er moet nog een stootlijst op een achterpartie. Die ligt nog ergens, ik weet alleen even niet meer waar. Dus die kon ik niet vinden. En ik heb geen hemel. Er zit ook nog een aftermarket zonnedak in. Maar het is ook weer zo dat hij eigenlijk alleen maar aan de rechterkant ligt. Dus ik zit veilig. Als het gaat regenen, je vrouw wordt aan de beurt. Ik ben blij dat het droog is nu. Ja, precies. Je hebt geluk. Is dit je daily driver ook? Nee. Dit is, daar is hij ook veel te sloom voor. Daar ben ik nog mee aan het werk. Ik ben voornemens om er een andere motor in te bouwen.
Die staat in de werkplaats. Die ben ik aan het inspecteren. Ja, En wat is dat voor motor? Dat is een M62 en dat is dezelfde motor die ik in mijn daily driver heb. Dat is een 4,4 V8 van BMW. Want je andere auto is een... Het is een BMW E39 en dat is een 540i Touring. Dus ja, met dezelfde V8 als die ik hierin wil bouwen. Ja. En dat is mijn daily. En dat is gewoon echt, dat zijn auto's waar ik blij van word. Ja, oké. Gewoon een grote, ruime auto met een dikke motor erin. Heb jij aan die BMW veel gedaan? Gehad? Ja, het is een oude BMW en die is graag kapot. Helemaal een V8. Het is gewoon, Ik heb bijvoorbeeld het complete koelsysteem al vervangen. Dus radiateur, alle slangen, waterpomp, noem maar op. Dynamo die ging kapot. Dat is een watergekoelde dynamo, die kost ook een vermogen. Daardoor is je accu 1 keer leeg geweest, dus die heeft dan ook een tik gehad. Dus vervolgens gaat je accu kapot. Ik heb er al genoeg aan gedaan. Andere schokdempers, draagarmbus, remmen rondom. Het is een oude BMW, dus het gaat kapot. Ja. Maar als hij het gewoon doet, is het zo'n heerlijk beest om mee te rijden. Ja? Ik word daar helemaal gelukkig van. Nou, zullen we deze dan maar eens even onder de loep gaan nemen? Ja, laten we dat doen. Ik heb hem gekocht als een 1.8 met carburateur. Maar die motor die was al vrij ver op zijn retour. Die verbruikte heel veel olie. Oké. Die startte slecht. Die carburateur, dat was een Pierburg 2E. Die noemden vroeger in de werkplaats Klierburg. Omdat daar best wel veel issues mee waren. Je kon ze op zich wel goed krijgen, maar bij deze was de body ook al versleten. Dus ik had zoiets van, ik koop liever een andere motor met injectie. En dat is dit. Dus ik heb hem eruit getild en compleet in de ijzerbak gezet. En deze motor, dat is op zich wel grappig. Die kocht ik van een leraar van een school in het zuiden. Die stond op een proefopstelling. De opdrachten die ze ermee deden waren compressiemeten en oliedruk meten. Maar die betrokken de motoren van Carrec. Dus deze motor die is, wat zal het zijn, misschien wel 25 jaar geleden of zo, ooit door Carrec aan een bedrijf geleverd. Oh, wat grappig. Uiteindelijk heb ik hem dus gekocht en bij Carrec weer in een auto gehangen. Ja. Dus het is, hij is weer thuis. Ja, het cirkeltje is rond, zeg maar. Dus dat vind ik ook wel leuk. In mijn werk, daar streven we echt naar perfectie, of in ons werk. Ja. We hebben de lat hier heel hoog liggen. Maar dan vind ik het op zich ook wel fijn om gewoon in mijn vrije tijd om gewoon een beetje te knoeien. Gewoon een beetje te rotzooien. Ik zeg wel eens dat ik wat dat betreft met mijn eigen auto's meer aan de hot rod kant van het spectrum zit. De term hot rod komt uit Amerika en daar deden ze vroeger gewoon auto's aanpassen met wat er was. Om ze maar zo snel mogelijk te krijgen. En dat is ook een beetje wat ik hier doe. Je ziet hier wat draadjes hangen. Ja. Dit is zeg maar mijn noodstartvoorziening. Het elektrisch deel van het contactslot, dus de eigenlijke startschakelaar, die is versleten. En als het heel warm is, dus als die lang in de zon staat of in de winter rijden met de kachel aan, als je hem dan uitzet, dan staat hij niet meer. Dat elektrisch deel is een beetje versleten, smerig. Ik weet niet, ik heb er nog niet naar gekeken, nog geen tijd. Mezelf nog geen tijd voor gegund. Dus ik heb even snel een draadje op de stuurstroommaansluiting van de startmotor gezet. Dus mocht hij niet starten, dan moet ik even zorgen dat ik hem in de vrij zet. Ja, ik wou net zeggen, dat is wel belangrijk. Ja, contact aan en dan dat draadje even op de pluspol houden. En dan staat hij gewoon. Wat grappig. Het is een grappige wielbouten zijn het. Ja, het zijn stiekem bouten. Het zijn schuifbouten. Schuifbouten? Ja. De konus die zit los. Die kan ten opzichte van de bout verschuiven. En dat is omdat die wielen eigenlijk de verkeerde steek hebben. Het is steek 112 en dit is 110. En dan houdt ze dus zitten allemaal eigenlijk net uit het midden en dan blijven ze alsnog zitten. Ja, rode schokdemper en rode veren. Dat zijn tuningskleuren, daar word ik nooit zo gelukkig van, maar dat is wat het is. Wat had je liever gehad dan? Nou, dat het gewoon zwart zou zijn zoals dit. Ik heb die remklauwen, die zijn van een Omega 3024 klepper.
Dus dit zijn de grootste remmen die je in die tijd op zo'n Opel kon krijgen. En die heb ik gewoon zwart laten poedercoaten. Want dat vind ik gewoon, ja, het moet gewoon zwart zijn. Ik hou niet zo van al die flashy kleuren. Maar het rood is ook een beetje misleidend. Het zijn Koni schokdempers. Op zich wel een demper waar ik altijd al fan van ben geweest. Ook gemaakt in Nederland. Nou ja, misschien een beetje chauvinisme, maar ik vind het gewoon ook fijne spullen. Auto's rijden lekker mee. Ja, okay. Maar ik wou graag Koni Sport, waar we het onderweg al over hadden. Dat zijn die zijn dan geel en die zijn instelbaar. Dus dan heb je zelf wat invloed op de maat van demping. Ja. Die kon ik voor de Omega A niet meer vinden. Dus ja, deze die vond ik Marktplaats. Maar uiteindelijk had ik toch liever die Koni Sport. En toen kreeg ik inserts. Dus geen volledige veerpoot, maar een patroon wat je daar binnenin zet. Maar ik ben eens gaan kijken en ik denk, nou ja, volgens mij past het hier ook wel in. Dus ik heb mijn mooie, goed werkende rode Koni's uit elkaar gesloopt. En gods tegen de greep past het ook allemaal. En daar de patronen van de Omega B ingezet. En dat gaat gewoon goed, het werkt prima. En ik ben blij met mijn instelbare dempers. Het enige bewijs wat je er nog van kunt zien, dat zit aan de bovenkant. Dat is een geel puntje op de schokdemper waar je hem af kunt stellen. Verder heb ik staal omvlochten remslangen. Omega's die hebben altijd een beetje een sponsig pedaal. Het eerste deel van het pedaal, als je hem intrapt, dan heb je het idee van er gebeurt niet zo heel veel. Als je dan ietsje doortrapt, dan wordt het pedaal wel hard. Ik weet niet precies waarom dat is, maar dat hebben ze gewoon allemaal. Verder zien we hier al een deel van het laswerk. Dus je ziet, als je goed kijkt, hier het lasnaadje lopen. Dit hele stuk was gewoon weg. Ik kon gewoon naar buiten kijken. Het ding was ook zeiknat van binnen, want al het opspattende water wordt meteen door de spons die vloerbekleding is opgezogen. Ik vind het wel grappig om een auto die het eigenlijk niet meer waard is, die iedereen al opgegeven heeft, om die dat toch te fixen en er lekker mee te gaan rijden. En dan een soort van lange neus trekken. En, kijk eens even, die kon toch niet meer? Hij kan het toch. Heb je hier nog iets gedaan? Nee, anders dan de motorwissel is hier weinig veranderd. Ik heb natuurlijk een uitlaat geknutseld. Hier kun je ook nog een beetje laswerk zien. Dit deel, zeg maar. Hier zo? Ja, dit plaatje, als je zeg maar hier kijkt, dan zie je alle proplasten en hier ook. Als we hier kijken, de dopels. Dit was tot hier ongeveer, vanaf achter tot hier ook ongeveer helemaal weg. Dus die heb ik er ook nieuw ingelast. Die heb ik ook weer van Marktplaats of eBay. Ik heb het ergens vandaan gehaald. Dat is gewoon dat imitatieplaatwerk. En ze kosten niks. Ik geloof dat die dopels €13 kosten. En mijn schermranden, die ik er nu alweer uit heb geslepen, die kosten iets van €9 per stuk. De dopels heb ik met spuitbussen gespoten. Dat is op zich best goed gelukt. Het is goed genoeg. Verder zien we hier dan. De hele achterkant ziet er echt zo'n soort van super nieuw uit. Die achteras is ook van een Omega 3024 klepper. Dus dat was de sterkste motor die je erin kon krijgen. Die had 204 pk. En die heeft als voordeel dat er in het differentieel een standaard spare zit. Volgens mij is het een 40% spare. Die is al wat ouder, dus die zal inmiddels wel wat van die 40% verloren zijn. Maar ik weet van een soort van burn-out op een natte vloer dat hij het in ieder geval doet. Dat is het belangrijkste. Hoe goed hij doet zien we dan daarna wel weer. Want ook zonder sperre krijg ik hem met die V8 wel dwars als ik dat wil. Ik heb hier ook andere rubbers ingezet. Die zijn van, hoe heet dat merk? Strongflex. Dus niet het Powerflex waar je zoveel over hoort bij ons. Maar Powerflex maakt niks voor zo'n oud ding. Ik heb hier zelf een brandstofpomp steuntje gemaakt. Want bij injectie hoort natuurlijk een brandstofpomp. Die zat er niet op. Dus dat heb ik zelf gebouwd. Waar we het net over hadden, die tank heb ik aangepast. Dus dit bakje wat hier onderaan hangt, dat zat er in eerste instantie niet aan. En dit is waar dan de brandstof zich in verzamelt. En waar de pomp zich uit voedt. Daar hangt wat nattigheid aan, maar dat is gewoon water. Oh, ik weet het al. Het is blanke textiel. Ik had van het weekend een kleine aanrijding. Iemand reed op mijn achterbumper. En daar was mijn achterpaneel een klein beetje van ontzet. Dus dat heb ik recht getimmerd. En
een beetje wat krasjes gemaakt, dus ik heb het opnieuw getactileerd. Dit is van de Mercedes. Dit is van jouw specifieke model Mercedes. Okay. Ik wist toevallig dat, dat je daar een zeef had die je erin kon schroeven. En dan daar een dikke brandstofleiding op kon aansluiten. Dus dat heb ik bij Mercedes besteld en gemonteerd. Nou, hier zien we ook weer die Koning Sportdampers die ik zo graag wou. Ja. En daarvoor heb ik dus hier in mijn binnenscherm, dit deel van de balk liep eerst rechtdoor. Daar heb ik van een dikwandige uitlaatbuis heb ik daar een soort van inkeping in gemaakt. Zodat hij daar langs kan. Ja, en met wat reststukken ijzer heb ik een schokdempertoren gebouwd. Die zit er inmiddels al, ook zo'n 2 jaar zit dat er zo onder. En dat geeft ook geen krimp, dus dat heb ik op zich ook wel goed gedaan. Ja, dus ook dat is weer niet origineel, maar het werkt en dat is voor mij belangrijk. Cool. Ja, de wielen heb ik... mooie spatlappen. Ja, dat was wel een dingetje. Wat ik net al zei, met zo'n auto dan heb ik altijd een zoekopdracht op Marktplaats. En op een gegeven moment kwam ik spatlappen tegen en ik dacht van spatlappen moet ik hebben. Dus ik heb die spatlappen heb ik besteld. Past er echt heel erg bij. Ja, het is echt, het zijn ook originele open spatlappen voor dit model. Of sprietslappen zoals de Duitse verkoper ze zo mooi noemden. Ja, ik ben dat zijn van die kleine dingen, daar word ik helemaal blij van. Dat vind ik helemaal mooi. Ja, we hadden het ook nog over dat laswerk. Ik heb dus die schermrand die heb ik nieuw erin gelast en daarna weer eruit geslepen. Omdat anders deze wielbandcombinatie niet past. Als je hier naar boven kijkt, dan zie je dat ik hier echt een soort van afdakje uit mijn binnenscherm heb geslepen. Om ruimte te maken zodat het wiel kon inveren. Want toen ik ze erop zette met band erop, zat die gewoon klem op mijn scherm. Dus dat ging gewoon niet. Dus ik heb uiteindelijk besloten om mijn auto aan te passen op het wielenset wat ik gekocht heb. Ja, de wielen die had ik dus die zijn oorspronkelijk van een Volkswagen Transporter. Die waren wit. Dat is natuurlijk geen gezicht onder zo'n auto. Dus die heb ik weer zilver gemaakt. Dat heb ik zelf gedaan, ook met de spuitbus. Ik denk dat ik in totaal ongeveer 9 uur per wiel heb gespendeerd om dat een beetje mooi te krijgen. Het is nog steeds niet perfect. Als ik hier zo inkijk, zeg maar, dan zie je wat schrale plekjes. Ik ben ook geen spuiter natuurlijk. En met spuitbussen, maar ik vind het resultaat mooi genoeg. Ik heb ze uiteindelijk ook om ze te gebruiken. En dat, dan maakt me niet zo gek veel uit. Ik ben ik lig er nooit zo wakker van. Je hebt 2 hele mooie auto's, vind ik, Dennis.